Iedereen, als je een visie hebt, elke pijn, elke frustratie. Ik praat tot de studenten die je meemaakt. Maak je niet druk. Vision gives pain a purpose. Je kan niet meedoen met heel wat dingen. Maar vision gives pain a purpose. Mensen die zonder visie leven, zoeken de weg van de minste weerstand. Omdat ze altijd willen blijven in een comfortzone. What is vision? Vision is what we see, but it's also the way we see it. Vision is the lens that interprets the events of our life, the way we view people and our concept of God. Simpel gezegd is wat we zien, hoe we zien en hoe we God zien. Als je God ziet als een gewone kleine man, dan ga je niet geloven in je visie. Maar als je God ziet als de God die een plan heeft met jouw leven, en voordat je ooit bent geboren, we komen daar zo meteen, een plan heeft klaargelegd die jij alleen kan vervullen. Weet u, veel mensen weten dit niet. When you have vision, you're the only one. Jij alleen kan het vervullen. Jij alleen kan leiding aan geven. Jij alleen bent degene die precies weet wat je moet doen. Waarom? Omdat het is jouw levensdoel. En al de mensen die je helpen je wel om jouw levensdoel te bereiken. Maar tegelijkertijd moeten ze ook zijn op die spirituele tocht om hun persoonlijke levensdoel te bereiken. Of te zoeken, een visie. Ik ben dankbaar voor alle leiders die ik heb. Dankbaar voor mijn vrouw, dankbaar voor de mensen die naast me heen zijn. Maar ze moeten de fout niet maken. Terwijl ze met mij bezig zijn, of terwijl u hier zit in de kerk, of terwijl u hier leeft in Suriname. Om gewoon een volger te zijn en niet zelf te zoeken naar jouw purpose. Anders gaat u zomaar leven. Ik zie zoveel mensen zomaar leven. En neemt u me niet kwalijk, I'm on a mission. Because I have a vision. When you have a vision, then you can put it in a mission. Heel veel mensen, als ze op school gaan, en ik noem dat een poor mentality, is hun doel gewoon op school te gaan, misschien doctorandus, PhD te hebben. Ze gaan goed leven, ze gaan een goede man of een goede vrouw vinden. Hun kinderen gaan gelukkig en ze brengen diezelfde denkwijze ook terug op hun kinderen. Maar voor de samenleving zijn het maar weinigen die een toegevoegde waarde zijn. Met al de oude denkpatronen die we hier hebben in Suriname, zou Suriname beter moeten zijn. Maar waarom is Suriname niet beter? Omdat er geen visie is. Of er is weinig visie. Dan kan je 1000 intellectuelen hebben zonder visie. En wanneer iemand opstond en iets schreeuwt, dan volgen ze allemaal, ook die intellectuelen. Waarom? Omdat ze geen visie hebben. Maar wanneer we nu als doel voor het leven gaan zetten dat I have to find my purpose, dan word je niet een product van je omgeving. Word je niet een persoon die een speelbal wordt voor anderen die wel een visie hebben. Maar je wordt een persoon die weet wie je volgt. En weet waarom je de persoon volgt. Omdat je maar één doel hebt. Vroeg of laat zal ik ook mijn levensvisie vervullen. Ik heb hier voor u geschreven, sight is a function of the eyes, while vision is the function of the heart. Vision is seeing the future before it comes into being. Ik zie mezelf in 40 jaar ergens.
En voor veel mensen lijkt dat onmogelijk, maar ik weet waar ik mezelf zie in 40 jaar. Waarom? Vision is the ability to see farther than your eyes can look. It is vision that makes the unseen visible and the unknown possible. Vision. Ik kan me herinneren toen we hier waren in de kerk, 11 jaar geleden, kwam ik met vision. We waren met onder de 50 mensen. En ik zeg, ik zie deze kerk andere gemeenten leiden. Meerdere gemeenten vermenigvuldigen. We zijn nu met 50 mensen, maar ik zie die kerk vol. Ik zie ons op de televisie. Ik zie ons op de radio. Ik zie ons Suriname beïnvloeden. 11 jaar geleden. Mag ik een amen? Ik heb een paar getuigen hier in de zaal. That is vision. Vision is to see, is the ability to see further than your eyes can look. It is vision that makes the unseen visible and the unknown possible. Habakuk. En als ik tijd heb, en ik vraag aan ieder om het boek van Habakuk, zeker vers 2 te gaan lezen. Voor een land als Suriname zou het een geweldig boek zijn, hoofdstuk 2, om het te gaan lezen. Ik ga maar een deel eruit halen vandaag. Habakuk was een geweldige profeet. En die wou weten wat er zou gebeuren. Hij had zijn levensdoel al gevonden, maar hij wou van God een openbaring krijgen voor zijn land. En hij zegt, ik wil gaan. Vers 1. Staan op mijn wachttoren en mij stellen op de wal. Ik wil uitzien naar wat hij tot mij spreken zal. En wat ik moet antwoorden op mijn klacht. Hij heeft geklaagd over de situatie van zijn land. En hij zocht antwoorden. Toen antwoordde de Heere mij. Schrijf het gezicht. De Engelvertaling zegt, write the vision. En zet het duidelijk op tafelen, opdat men in het voorbijlopen zal kunnen lezen. Want wel wacht het gezicht nog tot de bestemde tijd, maar het spoedt zich zonder falen naar het einde. Als het vertoef wordt, breidt het, want komen zal het gewis, uitblijven zal het niet. Zie, opgeblazen, niet recht is zijn ziel in hem, maar de rechtvaardige zal door het geloof leven. Laten we die King James version nemen, die gewone King James version. And the Lord answered me, vanaf daar. Ik denk vers 2. And the Lord answered me and said, write the vision. Make it plain upon tables, that he may run that read it. For the vision is yet for an appointed time, but all the end it shall speak. Onderschreef dat woord, it shall speak. Ik kom straks daarop. It shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come to pass. It will not tarry. Met andere woorden, wanneer je vision hebt ontvangen van God. In management, wat doen we? We zijn nu bezig een hernieuwde versie van de vision van Logos International te maken. Of we hebben het al gemaakt. En wat doen we? We gaan het schrijven. Write the vision. En we gaan het daarvoor inzetten, zodat iedereen die het ziet, het zal lezen en zal verstaan wat het toekomstig beeld is. Het dynamische en inspirerende beeld dat wij zien als Logos International. Voor Suriname, voor gelovigen en voor ons medemens. Iedereen gaat het lezen. Write the vision. Zodat everyone, iedereen die langs het kan zien. En ze zullen ermee rennen. We praten over dienstbaar leiderschap. Heel wat mensen denken dat politici niet dienstbaar leiderschap. Het is een visie van God. Die Jezus heeft gedemonstreerd met zijn leven. En wat is er gaan gebeuren? Wij als christenleiders praten erover.
En wanneer we erover praten, praten we niet erover vanuit de lippentaal. Maar we praten erover vanuit ons binnenste. Omdat dat is wat wij doen als christenleiders. Dus wanneer ik opsta en zeg ik vecht tegen fundamenteel onrecht. En ik wil dienstbare politiek hebben in Suriname. En dienstbaar leiderschap hebben. Dan praat ik niet ervan uit omdat het iets... Ik praat ervan omdat het een vision is. Iets van God. En mensen zullen het horen en hebben het gehoord. And they will speak. Your vision will speak. They will speak about something. They even don't know what it means. Maar we willen hebben dat mensen dat begrijpen. We willen mensen hebben dat mensen begrijpen dat wanneer we praten over dienstbaar leiderschap, is het nooit om jou. Nooit om jouw familie. Nooit om jouw innercirkel. Maar het gaat altijd om anderen en het algemeen belang van die samenleving. Vision. That speaks. Eén lippentaal. Daarom moet uw levensvisie vanuit uw hart geboren worden. En het kan niet vanuit uw hart geboren worden als u niet bereid bent om God te vragen. Als u niet bereid bent om God te zoeken en God te vragen, wat is mijn levensvisie? En dan gaat hij het geven. Ik heb hier geschreven, alles wat de mens nodig heeft om te komen tot zijn levensdoel heeft God. En ik durf het te zeggen luidop in de Bijbel geschreven. Alles. Alle kennis die je nodig hebt. Ga. Managers en leiderschapgoeroes vertalen het. Het komt uit de Bijbel. Alle wijsheid komt uit de Bijbel. Alle fundamentele zaken, hoe je land moet draaien, gaat zoeken in de Bijbel. Zaken die we moeten weten als mens. Voor onze familie. Hoe een gezin moeten draaien. Hoe we moeten vergeven. Hoe we kunnen ondernemen. Het staat in de Bijbel. Zelf politiek. Alles kan je terugvinden. Daarom zeg ik, ga het boek Habakuk lezen. Helemaal. Hoofdstuk 2 alleen kan je lezen voor me. Dan ga je merken dat God daarover praat. De Bijbel zegt in vers 14. Als God erover praat, zegt de Heer, want de aarde, Habakuk 2:14, want de aarde zal vol worden van de kennis des heerlijkheid. Van de kennis van des Heeren heerlijkheid. Gelijk de wateren die de bodem der zee bedekken. Je moet goed opletten in deze eindtijd. Naarmate de tijd van God nadert. Alle ingrijpende veranderingen, vooral als het gaat om visie aangaande de mensheid, moet u goed opletten. U zal zien dat het terug te vinden is in de Bijbel. Men verpakt het wel, omdat men niet over God wil praten. Men wil God zijn wijsheid niet, men wil God zijn eer niet geven. Maar alles is terug in de Bijbel. Alles is terug. Wanneer we praten over productie in bedrijven, dan was die wereldse wijsheid dat je gewoon je doel moet bereiken. Maar die goddelijke wijsheid is, je kan je doel nooit bereiken als je geen happy people hebt. Als je niet investeert in je HRM. Dat is die goddelijke wijsheid. Gaat me te ver voeren. Maar visie is de capaciteit om te zien. We kunnen ook zeggen dat het de manier is hoe wij de toekomst zien in onze gedachten. Als ik een uur gesprek met u heb, kan ik u direct zeggen als je visieloos bent of als je een visie hebt. Because de Bijbel zegt waar een hart vol van is, spreekt de mond. Kan ik direct weten wat de toekomst is van je gedachten. If manga je miti en je takanga zo van je bayo me waji van je om en sani if you know wakama en je tak over me apostel mi no haka kerkis am meid lie de sanda dan sap je toekomst voor je gedachten. Mi sap je visie. Maar if je dreng, je kan veranderen een situatie in je familie. Je dreng
van je kan veranderen een situatie in je buurt. Je drink van je kan veranderen een situatie tap als koro. Dan met dat, die is nou een visionair. En laat me u zeggen mensen, ik ben moe. Ik weet niet van u om met mensen te zitten praten die niet weten waar ze willen gaan. Ik wil met visionairs praten. Mensen die begrijpen wat de zin is van het leven. Dus als u bij mij komt, heb je contact Lolo Sani afkom. Bij voorbaat, bedankt. Maar als je wil komen om te vragen, apostel, dokter of broeder of meneer Reyme of Ewan Kamina Bisi, wat moet ik doen om te komen tot het doel, die droom, die gestelde levensvisie, roeping die God ons gegeven heeft? Dan ben je welkom. Dan ben ik bereid, wens ik dat corona. En de mas moet spaf corona arkimi. Want mijn rijp zou aan 2 jaar drapen, maar mijn is niks. En ik snap dat we nog breed aan mijn corona, maar je lijkt nog een visionairs nog drapen. Maar dat gaat veranderen. Na vandaag, hoop ik. Amen. Amen. We bidden dat mannen zullen opstaan en vrouwen zullen opstaan. In corona en in Kammerwijnen. Lik vast mij op in Marwijnen nou. En je ziet het maar op visie. De op een levensdoel. De want toegevoegde waarde. Die de omgeving. Amen. God wil dat we begrijpen. Ons allemaal. Dat wij een roeping, een visie hebben. Dat wij een roepingvisie hebben van Hem. Elk naar zijn roeping. Wat wil dat zeggen? U zit hier als individueel, maar u kan een hele familie veranderen. U zit hier als individueel, maar u kan een hele buurt veranderen. U zit hier als individuele persoon, maar u kan een hele stad veranderen. En als God nog verder wil gaan, kan u hier zitten als individuele persoon. En u kan die hele wereld. U kan de veranderen. U kan de volgende Einstein zijn. U kan de volgende Moeder Teresa zijn. Maar als u denkt dat het leven is, mim guaroko, if baas weer mi edemo, sorry, je hebt geen visie. Een van moe je geld ontvangen die je niet verdiend hebt. Ik wil geen geld hebben waarvoor ik niet gewerkt heb. Ik wil niet hebben dat iemand me betaalt terwijl ik niks ervoor doe. Een visionair weigert om dat soort dingen te krijgen. Omdat het nooit gaat om geld. Maar het gaat alles dat je toegevoegde waarde wilt zijn. Hoor wat God zegt tegen ons in Efeze 2, vers 8 tot 10. Want door genade zijt gij behouden. Door het geloof. En dat niet uit uzelf. Het is een gave van God voor u. Niet uitwerken. Opdat niemand roemen. Want zijn maaksel zijn wij. In Christus Jezus geschapen. Wat zijn zijn maaksel? Om goede werken te doen. En die goede werken is die added value. En die goede werken help je je medemens. En die goede werken ben je een inspiratiebron voor anderen. Die God, zie je wel, purpose, tevoren bereid heeft opdat wij daarin zouden wandelen. Als je tijd hebt, lees deze tekst 4, 5 keer en ga over nadenken. U bent geroepen om een great job te doen. De Bijbel noemt het goede werken. Die God van tevoren heeft bereid. Dus het is niet jouw werk. Je vervult slechts de purpose die God in jou heeft gelegd, die van hem is. En hij zegt, je moet daarin wandelen. Dat betekent, wanneer je purpose hebt te volgen, ben je net als een vis in het water. Wanneer je purpose hebt te volgen, ben je als een monkey in de bomen. Of een leeuw, brullende in de forest.
because you are in your purpose. 1 Petrus 2, vers 11 tot 12. Ik kom aan het einde van mijn dingen, maar ik heb nog wat mooie dingen voor u. Geliefden, ik vermaan u als bijwoners en vreemdelingen hier op aarde, dat gij u onthoudt van de vleeselijke begeerten die strijd voeren tegen uw ziel. En eigenlijk uw purpose willen doen verliezen. En dat gij een goede wandel leidt onder de heidenen. Onder de mensen die God niet kennen. Opdat zij nader toeziende op datgene waarin zij u als boosdoener belasteren. Op grond van uw purpose, uw goede werken, God mogen verheerlijken. Veel mensen klagen voor me, dat is mijn kerkje, vooral de pastors, als ze me niet zoeken. Geen feitelijkheden. Waarom? Dat de kerk niet bereid is om te spreken wanneer dat ding krom is. We willen tussen de muren zijn. Maar God heeft mij een visie gegeven om niet bang te zijn om te spreken wanneer het niet goed gaat. Als men iets probeert recht te praten over een nieuw surfen of hoe dat ding heet in de assemblee en het probeert recht te praten terwijl iedereen ziet dat het krom is, ga ik wel erover praten, ja. Je moet nooit proberen iets dat recht is, dat krom is, recht te stellen. Zeg gewoon. We hebben ons niet gehouden aan de wettelijke procedures. En we zien dat dit krom is. En bind consequenties eraan. Zodat men ziet dat je werkelijk goed bestuur hebt. En dat je visie hebt werkelijk voor het land. Stuur die mannen weg, ook al zijn je vrienden. Bedank ze. Want je kan zoiets niet doen. Waarbij de hele bevolking ziet dat dat ding krom is. En wil je het goed praten. Ik leef in deze tijd. Niemand gaat mij met de mond snoeren. Ik zie het. En als man of God. Wanneer ik onrecht zie. En toestanden zie. Zal ik wel erover praten. Zo helpen God mij. Amen. Amen. Wanneer je visie en purpose hebt voor het leven. Is niks een probleem. Je weet dat het een inspirerend beeld zal zijn. We weten dat het uitdagingen zullen zijn. We weten dat er good en bad times zullen zijn. But you are spirit driven. Jouw visie is jouw motor. Waarom? Omdat Miles Monroe zegt dat je als mens niet bang moet zijn om 5 vragen te stellen voor jezelf, aan jezelf. Ik heb ze daar voor u gezet, in het Engels. Who am I? This question deals with your identity. En hij zegt, en ik citeer, the average human being has never answered the question, who am I? Dr. Miles Monroe. This is not what you do or did. Most people don't know who they are, so they die as someone else. Wie bent u? Wat is uw identiteit? Ik ben een predikant die in de politiek is gestapt. En die gezegd heeft dat hij nooit zijn authenticiteit zal prijsgeven voor niets en niemand. Dat overal waar je me ziet zal ik hetzelfde zijn. Ik heb dat geëist van mijn andere collega's. Dus ik zal mijn uiterste best doen om dat ook te doen. Je kan me niet scheiden van de kerk. Ook al zit ik in de politiek. I know who I am. I know my identity. Ik heb erover nagedacht en ik heb gezegd, wanneer ze de naam van Reyme horen, wat wil ik dat ze zeggen? Ze moeten zeggen, man of God. En daarna kunnen zeggen, politician. Hoe wil je dat mensen je zien? Oplichter, roddelaar, iemand die grote spraak heeft, maar toch geen track record heeft. Wat is je identity? Als ik je naam hoor, zoals sommige namen hier in de Surinaamse samenleving, zetten we direct negativiteit eraan. Wat ga je doen aan jouw identiteit? Tweede vraag, where I am from.
Where am I from? Heeft te maken niet met een etnische vraag. It's not about als je Hindustan bent. Als je komt uit India, China. Of als je komt uit Ghana. No. Het heeft te maken met wie je bent. Wie is je source? Masmono zegt, if you can find out where you came from, you can also find your ability, your strength and your potential. Niemand hoeft mij niks te zeggen. Kom niet uit de aap hoor. Het is een belediging if je tegen me dat me moet uit wat jappie. Ik ben miljoenen maar intelligenter dan een aap. Mooier dan een aap. My answer for this question, ik kom van God. Ik kom uit de hemel. En als ik van God kom en uit de hemel kom, dan weet ik dat ik gemaakt ben naar Gods beeld en naar Gods gelijkenis. En dan weet ik, als ik gemaakt ben naar Gods beeld en gelijkenis, dat ik dezelfde potenties van God in mij heb. Simpele potentie. Ik kan de juiste keuzes maken en niets is onmogelijk voor mij. Want God zegt, alle dingen zijn mogelijk voor degene die geloven. Heeft te maken met purpose en visie en weten van waar je komt. En de derde vraag, why am I here? En dit is een vraag die jou moet brengen op die spirituele journey, zoals ik eerder zei. This is a question of progress. Why do you exist? What did you come to on earth to do? Je bent niet gekomen om schulden te betalen of kinderen te maken voor een man. Zoals vele mensen denken. Het moet meer dan dat zijn. Je bent, alles maar dat rondtappen, zo pa je man de pa herde. Af dat mek ik geboren. Ja maar, mina sabiara. Look ons maar dat je bent meer dan dat. Nee, eigen schuld dat je hebt de pa, maar je bent meer dan dat. Er moet een purpose zijn, een doel zijn. Waarom je leeft. Ben je nou klaar? Vierde vraag. What can I do? What is my true ability? Ze hebben gezegd, de average people use 10% of the brain. De meeste mensen, de gemiddelde mens, gebruikt maar 10% van zijn brein. Maar als je je vision en je purpose ontdekt, als je weet wat God in jou geplaatst heeft, kan ik u de garantie geven dat je meer dan 10% zal kunnen gebruiken. En als de mens met 10% zoveel kan doen, wat? Als we die true ability van ons zouden ontdekken. Zo laat niemand u beoordelen van wat ze met hun ogen zien. Iemand heeft het zo mooi gezegd een keer. We see the world as we are. Iedereen zag Rahab de hoer. Maar niemand wist dat God er zag als Rahab, de grootmoeder van Jezus. En de redder van de hele familie. Maar ze was een hoer. Ik weet niet hoe mensen u zien, maar u bent meer dan dat. Ik weet niet wat mensen van u zeggen, maar u bent meer dan dat. Ik weet niet hoe u zelf ziet, maar u bent meer dan dat. Mag ik een amen horen? Has to do with vision. En de laatste vraag die Masmono zegt die we moeten stellen is where I am going. Where am I going? Destiny. No one was just born to die. Niemand is geboren om dood te gaan. Om slechts dood te gaan. We were born to fulfill an assignment, a purpose.
What you are looking for is right where you are all the time. Hij gaat verder. Hij zegt, you don't have to go to US or UK to be great. You can be great where you are if you find your purpose. Wow. Wow. You can be great in your family. If you're a Japanese, you can be great in your Japanese community. If you're a teacher, you can be great in your teacher community. If you're a doctor, you can be great in the doctor community, in health community. If you're a politician, not what we see all the time, I'm talking about purpose. A purpose-driven politician, you can be great in politics. U bent niet geboren om te sterven. Maar overal waar u bent, op die maatschappelijke ladder, als u uw purpose vindt, you can be great. De Heer weet precies wat hij doet. De Bijbel zegt dat God zegt, for I know. Want ik weet, Jeremia 29 vers 11. Dat zijn geen toevalligheden op aarde. Want ik weet welke gedachten ik over u koester, Jeremia 29, 11. Luidt het woord des Heeren, gedachten van vrede en niet van onheil, maar om u een hoopvolle toekomst te geven. Wanneer we weten dat God het begin voor het einde kent, dan zullen we begrijpen dat alles wat we meemaken in het leven te maken heeft met de purpose van God. Laten we snel Jozef even bekijken, 3 teksten. De Bijbel zegt in Psalm 105, vers 16 tot 22. Jozef was een man die een purpose had, een vision, een droom. En toen hij het vertelde, hebben ze hem gegooid in een put. Lees het verhaal, Genesis 37, Genesis 39. En de Bijbel zegt, omdat God alles weet, toen hij een hongersnood opriep over het land en alle staf des brood verbrak, zond hij een man voor hen uit. Jozef werd als slaaf verkocht. Slaaf! Men knelde zijn voeten in boeien. Hij kwam in de ijzers tot de tijd dat zijn woord of zijn visie, zijn droom uitkwam. De uitspraak des Heeren hem in gelijk stelde. De koning zond heen en liet hem los. Wanneer je een visie hebt, een purpose hebt, ook al ben je in de gevangenis, ze zullen je moeten roepen. Want niemand kan jouw visie vervullen dan jij alleen. Maar je moet hem eerst vinden. De heerser der volken maakte hem vrij. Hij stelde hem tot heer over zijn huis, tot heerser over al zijn bezit, om zijn vorsten te binden naar zijn goeddunken. En zijn oudsten leerde hij wijsheid. My God. Deze jonge man van 17 had een droom, had een visie van God. En in zijn visie en zijn droom zag hij zichzelf. Gaat lezen in Genesis. Prachtig. Dat Genesis 37. Zag hij zichzelf als koning. En hij zag zijn ouders buigen voor hem. Hij zag zijn broers buigen voor hem. Hij zag iedereen buigen voor hem. En hij vertelde ze de droom, enthousiast. En hij zegt, ik heb een droom van God gehad. Ik heb de purpose van mijn life ontdekt. Ik weet dat ik vroeg of laat een hoge persoon zal zijn waarbij jullie zelf voor mij moeten buigen. Mama, papa, iedereen. En je weet, mensen zonder visie worden jaloers. En zijn broers werden boos op hem. En hebben hem verkocht. Maar ze wisten niet dat dat alles in het plan, according to Psalm 105, van God was. Dat zij, iedereen, ik heb mensen gezegd, om je purpose te bereiken heb je een paar Judasen nodig om je heen, ja. Als Jezus geen Judas had, was hij nooit in zijn purpose gekomen. Je hebt nodig dat jouw eigen broers jou haten. De mensen die huilen. Je hebt ze nodig om je te duwen in je purpose. Je hebt nodig dat mensen negatief schrijven voor jou in de krant. Om je te duwen in je purpose. Je hebt nodig dat mensen liegen en roddelen om jou te brengen in je purpose.
Wanneer je weet dat je purpose door God gegeven is aan jou, dan maakt het niet uit wat er gebeurt. Al breekt de hel los, al komt de duivel tegen je, al zetten ze in de gevangenis, al wat ze doen. You have a purpose and nobody can stop your purpose. Geen boeien, niets kan jouw purpose. Your purpose and your vision. Al ben je verkracht, het gaat jou niet tegenhouden. Denk maar aan Oprah Winfrey. Al ben je vernederd, al zetten ze in je boeien. If you find your vision and your purpose, nobody in hell on earth can stop you. Nobody. Maar wat doen we? Say, Tera, whatever will be. Stop daarmee. Ga baden. Trek mooie kleren aan. Kijk jezelf in de spiegel aan. En zeg, I'm a man with a purpose. I'm a woman with a purpose. I have a vision of God. Nobody will stop me. I will step out of the status quo and do whatever I need to do. I'm a purpose-driven person. Dan moet je een beetje Bijbels geven. Jesaja. En ik ga eindigen. Misschien ga ik volgende week toch even praten over Jozef. Want ik zie dat Jozef mij excited maakt. Jozef. A man with a purpose. Die door een vrouw vals beschuldigd werd. Dat hij haar wou misbruiken. A man with a purpose. Die in de gevangenis geworpen wordt. A man in the purpose die ondanks in de gevangenis dat men hem niet kon vergeten. A man with a vision and a purpose. And when they needed him the most, his vision started speaking. Aan u allen die hier zitten en die een stap moeten nemen. Hoor wat de Heer mij gegeven heeft om u te zeggen. Tot slot. Jesaja 49, vers 9 tot 11. Denk aan hetgeen vroeger van ouds gebeurde. Ik immers ben God. En er is geen ander God. En niemand is mij gelijk. Ik, die van de beginnen, lees goed met mij, de afloop verkondigt. Dat betekent, door die visie begin ik je al te zeggen hoe je toekomstbeeld eruit zal zien. En van ons wat nog niet geschied is. Dit zeg ik, mijn raadsbesluit zal volbracht worden. En ik zal al mijn welbehagen doen, die uit het oosten een roofvogel roept, uit een ver land. De man van mijn raadsbesluit, de man van zijn raadsbesluit is de man die zoekt naar zijn visie en purpose op aarde en die het ontdekt heeft. Want wanneer je visie en je purpose hebt ontdekt, ga je Gods raadsbesluit vervullen. Ik heb gesproken, zegt hij. Wanneer hij je visie gegeven. Ik doe het ook komen. Ik heb het ontworpen. Alle goddelijke visies die de mensheid moeten helpen, komen van God. Maar ik breng het ook tot uitvoering. Visionairs blijven voortleven. Ook al zijn ze gestorven. Visionairs blijven voortleven. Ook al zijn ze gestorven. God wilt u helpen. Zodat u zijn doel, niet uw doel, voor uw leven zal bereiken. En tegelijkertijd ook een zegen zal zijn. Ik wil zo eindigen. Laat ook komen op de plaats. Om de vraag te stellen.
En of om na te denken wat ons levensvisie is. Maar tegelijkertijd, wat is ons mensvisie? Want als jouw levensvisie, ik geef je een sleutel, schrijf het ergens op. Als jouw levensvisie niet in overeenstemming is met jouw mensvisie, dan gaat het niet werken. God zijn vision is altijd dat je een zegen zal zijn voor je medemens. Een toegevoegde waarde zal zijn voor je medemens. Dat je blijdschap en vreugde zal brengen in die maatschappij. Of dat je innovaties zal brengen die het leven makkelijker zal maken. Als er nu een vliegtuig is, een auto, een telefoon, een microfoon. Geloof me, God is degene die het geplaatst heeft in de mens. Hij is de ontwerper ervan. Hij is de visionair ervan. Maar hij heeft u gestuurd, u die kijkt en luistert naar het programma The Best Is Yet To Come. Hij heeft u gestuurd als geschenk voor deze maatschappij, voor uw familie, voor het land en misschien voor de wereld. Ontdek uw visie. En de criteria is, uw goddelijke visie wil altijd anderen helpen. Because leadership and vision and purpose is never about you and your family, but it's always about others. Mogen de Heer u zegenen met het woord en mogen de Heer u inspireren, u triggeren to search. Je hebt een mooie man, je hebt een mooie baby. Dat is geen purpose. Je bent rijk. Je hebt het goed, je kinderen heb je goed, maar je bent geen toegevoegde waarde voor die maatschappij. Is geen purpose. Het is jouw purpose, maar het is geen Gods purpose. Het is jouw purpose, maar het is geen Gods purpose. Dus als mensen hasselen voor rijkdom en het geld is alleen voor jou en je familie, is geen Gods purpose, is jouw purpose. Het is egoïsme. Gods purpose heeft altijd tot doel dat jouw geld, jouw kennis, jouw vision anderen zullen opliften. Denk je dat God mij een prediking gaat geven, zodat ik straks mezelf kan zeggen, I'm prediking. No, dan wil ik het niet prediken. Ik wil het alleen prediken als ik u tot nadenken heb gestemd. Als u naar huis loopt en zegt, ik ben 60, 65 jaar. Wat heb ik gedaan met mijn leven? Maar ik heb goed nieuws voor u. 80 jaar zegt God tegen Mozes, ik heb je nodig. 75 jaar zegt God tegen Abraham, ik heb je nodig. Dus zet geen beperking voor God. Ik praat tot ieder die kijkt en luistert naar dit programma. God needs you. He put a purpose in you. Find it. And live. And be inspired by it. Laat ons bidden. Vader, ik dank u voor de kijkers en luisteraars, waar ze ook zijn ter wereld. Dat dit woord hun leven zal transformeren. Voor zij die hier zijn. Dat dit woord, mijn God, hun zal brengen op een plaats waar ze nog nooit eerder zijn geweest. To find the purpose. To see your vision. Ik bid mijn God dat iedereen zal weten en zal begrijpen dat ze een geschenk zijn voor die samenleving. Dus ik draag ze op aan u.
Iedereen die een hart is dat open is vandaag, Heer, bid ik dat uw Heilige Geest ze zal helpen. Die jonge man, die jonge dame, die seniorenburger, die jongvolwassenen, die volwassenen, to find the purpose. Ik draag ze op aan u, Heer, en ik bid mij God dat uw Geest ze zal aanraken. Ook zij die misschien in de gevangenis zitten. Ik bid mij God dat ze uw purpose zullen vinden en hun purpose. Misschien ligt iemand in een hospitaal en denkt, ik ga dood. Heer, laat die persoon leven. Zodat hij kan fulfill the purpose. Dank u wel, Vader God, voor uw woord. En dank u wel dat u de stille naprediker bent. En dat u elk van de mensen zegent en inspireert. Om te gaan kijken of te gaan zoeken naar hun inspirerende toekomstbeeld. Hun vision. Dat een bridge is between nu, hun heden en hun toekomst. Zegen ze in Jezus' machtige naam. Amen.